Ja. In ieder geval genoeg holt voor de deur. Hey. Zit toch wel avontuurlijk goed? Goedemorgen. Hij heeft zijn plicht gedaan. Ja, hij moet even waarschuwen als er iemand aan de poort is. Goedemorgen. Goedemorgen. Zal ik hem even binnenzetten? Ja, graag. Oh, heerlijk toch als mensen met ons meedenken. En vooral met tegen Frank, als geluidsman ziende. Hé, dit is toch een... Hé, maar dit is wel een visitekaartje, hè? Een visitekaartje, hè? Ja, vind ik ook. Hij moet nog eens terug geschuurd, maar... Hij moet nog eens teruggeschuurd. Dan ben jij volgens mij geen diehard Rimburger, of wel? Waar kom jij vandaan? België. Heusden-Zolder. Heusden-Zolder? Geboren en getogen. En, maar ik neem aan dat jij wel Tom bent. Ik ben Tom. Tom op eigen houtje. Hoe komt een Belgische cowboy zoals jij hier terecht in Rimburg? Een Nederlandse vriendin. Ah! Uit Dordrecht. Uit Dordrecht. Je verzint het niet. Nee, je verzint het niet. Maar jij zit dus echt in het hout? Ik ben boomverzorger. Je bent boomverzorger. Er staat ergens een boomstraat met heel veel huizen, stalletjes eronder. Dan klim ik erin met touwen. Ik haal hem stukje per stukje naar beneden. Op een veilige manier. En dat is jouw... En betaalbaar. Dat is vooral het belangrijkste. Ja, is het tegenwoordig als je een boompje wil weg hebben dan... Als je bij de verkeerde komt, dan vraagt hij 2.000, 3.000 euro. Is het een hovenier die dan niet verzekerd is boven de 6 meter, wat dat niet vertelt? Ja. Maar boomverzorging klinkt niet echt als ik haal hem, ik zaag hem af. Nee, ik heb ook regelmatig klanten die dan niet zo blij zijn dat ik niet wil doen wat ze vragen. Hè. Weet je hebt bepaalde bomen die mag je snoeien. Ja. Je doet niet meer dan 25% van de takken weg. Moet je eens langs de weg gaan kijken hoeveel bomen dat alleen maar de stam hebben staan. Dat zijn mensen zonder kapvergunning. Dan zegt een hovenier, ik snoei hem helemaal terug. En over 5 jaar is die boom dood en dan mag je hem wel wegdoen van de gemeente. Aha. Dat doe ik niet. Maar hoe verzorg jij bomen dan? Het tonnen hout eruit halen en kijken wat de boom nodig heeft. Oké. En niet zozeer kijken, weet je, er staan bomen die staan te kort bij huizen. Dat is gewoon zo. Die zijn ooit geplant door de vorige eigenaar en die moeten weg. Maar er zijn ook heel mooie bomen die er absoluut niet weg moeten en die daar niks nodig hebben. Maar er vallen blaren vanaf. Ja, daar hebben bomen. Ben je dan ook eerlijk tegen mensen? Ja, in de mate van het mogelijke wel. Dat kost soms wel wat klanten, maar... Jij haalt geen boom weg die het niet verdient Nee. om gerooid te worden. Nee. Waar is dat begonnen bij jou, Tom? Ik ben vroeger in het groen beland en als je ene keer in het groen werkt, ik ben hier ook lid bij IVN, je wilt de natuur rond je een beetje beschermen en niet alles hoeft zomaar weg. Als je vlak langs zo'n gebied gaat wonen, dan kan je niet zeggen van ik doe vandaag alles weg en alle bomen moeten weg, want de bladeren komen in de tuin. En dan hoor je hier in de omgeving toch wel meer mensen die bij de bos komen wonen en dan last hebben van de blaadjes die daar vallen en ja, het hoort erbij. Dat is de natuur. Dat is de natuur. Maar heb jij dat, kom jij uit een groen gezin dan? Ben je altijd met de natuur opgegroeid? Ja, ik ben opgegroeid langs de bos. Ja, Heusden-Zolder, daar is Ja. toch bos genoeg in die contraien? Mijn ouders die daar een mooie tuin hadden. Heel strak aangelegd. Dat was hier niet meer. Ik hou wel van een beetje wild en ja, het hoeft allemaal niet zo op orde te liggen. En dat is ook een constructie die door jou officieel goedgekeurd is om een boom recht te houden. Die boom, dat is een rotboom. Is dat een rotboom? Er komen van die kleine sierappeltjes aan. Ik heb hem nooit gezet. Oh. Die appeltjes die vallen een heel jaar, die vallen bij de buren. Ja. Dus die boom die staat er eigenlijk enkel nog om het parasol recht te houden. Die is er nu vanaf, maar straks komt er aan die buis terug een parasol. Oh, ik dacht dat je de boom gespalkt had, omdat hij een gebroken been had of zo, maar het is... Nee, dat zou ik niet, nee. Oh, daar komt het... Oké. Dat is eigenlijk zijn enige... Dat is het enigste nut nog. Een stevige paal. Hey, nou zie ik, want jullie tuin loopt helemaal door tot... Helemaal door, ja. Maar ook daarachter zie ik weer
die paddenstoelen, althans, ik neem aan, zijn paddenstoelen. Paddenstoelen, En die heb je hiervoor, heb je die ook staan? Die zaai ik uit met de kettingzaag. Nou wordt er van alles uit bomen gezaagd tegenwoordig. Ja, Bij- als het echt niet anders kan, dan gaat het de kachel in. Maar dat is een beetje het laatste wat ik mijn hout doe. Als het enigszins kan, ik heb een houtdraaibankje, ik maak houten schalen en kommen. Die ik heel af en toe kan verkopen. Ja, je bent uren aan een kom bezig. Ik heb hier vorig jaar op Festival des Arts, 2-3 jaar terug op Festival des Arts gestaan. En dan zeggen mensen, "Ja, maar meneer, ik kan voor 10 euro een kommetje kopen in de IKEA. Dat is waar. Maar dat is geen kom die ik gedraaid heb. Dat is geen kom die hier uit de bos komt. Dat is geen kom waar er zoveel uren handwerk in zit. Dus ja. Het is misschien niet eens echt hout. Dat denk ik wel. Toch maar wel? Je kunt ook met machinekom draaien. En dan doet de computer al het werk. Ja, ik maak geen 2 keer dezelfde kom. Dus dat scheelt. Je maakt geen, ja, dat klopt. Handwerk is nooit 1 op 1 hetzelfde. En als je ze heel lang laat staan, zoals daar, Die nog niet. dan zijn ze mooi. Of staat die er nog niet zo lang? Die een half jaar, een jaar. Nog niet. Maar op een gegeven moment nemen ze wel Ze gaan grijs worden. het doorleefde van de... Oh, deze is ook mooi. Er is nu al lang niks aan gedaan, maar er zijn erbij, die schuur ik elk jaar terug op. En er zijn erbij, die laat ik gewoon grijs worden. Dat is maar juist. De ene vindt het heel mooi als ze mooi blinken en de andere vindt het weer mooi als ze lelijk worden. En waarom paddenstoelen? Omdat dat de vorm is wat ik ooit geleerd heb. Ik probeer af en toe wel eens wat anders, maar je moet eigenlijk goed kunnen tekenen om echt goed te kunnen beeldhouden. En dat kan ik niet. Ik kan niet tekenen. Oh, dus ze moeten jou niet vragen om een uil of een herdershond of... Ja, die herdershond, daar ga ik ooit wel aan proberen. Ik heb hem zelf rondlopen, dus ik heb een mooi voorbeeld. Dan moet je het wel eens gaan Nou, proberen. volgens mij, hij luistert wel redelijk goed. Ja, Ja, dus als hij voor jou moet poseren, dan blijft hij mooi zitten. dan blijft hij... Die had zo kunnen binnenlopen, die had niks gedaan. Hij doet lelijk, maar daar is ook alles bij gezegd. Hey, even die traan bij jou, hè? Ja. Die getatoeëerde traan, hè? Dat Ja. heeft toch een bepaalde betekenis, of niet? Soms, als je dat wil. Ja, wat waren ook alweer de verhalen die daarover gingen? Nou, ik zal het je heel leuk vertellen. De eerste keer dat ik mijn schoonmoeder ontmoette, hebben wij ergens mooi in een taverne afgesproken. En ik kom binnenwandelen. Jij met je schoonmoeder? Ja, en mijn vriendin erbij. Oh, ja. oké, ja. Je komt er binnenwandelen, ik zit nog niet. En het eerste wat die vrouw, hele lieve vrouw trouwens, wat die zegt is: wie heb je moeten mollen om die traan op je oog te mogen zetten? Ik zeg, nou, niemand. Ik zeg, ik heb een zware scheiding gehad, veel verdriet ervan gehad en moeilijk gehad. En ik moest dat plekje geven. Dat is die traan. Oké. Heel Ja, want dat simpel, was inderdaad, niet- volgens de Ja, overlevering als- is dat als- toch een als jij- gevangen, een zeg- prison tattoo, geloof ik, of niet? Ik zit niet in Amerika, ik heb nooit in de bak gezeten, dus voor mij gaat die vlieger in ieder geval niet op. Nee, maar dat was dan, als In je dan Amerika bijvoorbeeld zeggen ze, iemand ja. koud gemaakt had Ja. of zo, dan... Er zijn er in Amerika, die hebben een heel gezicht vol met traantjes staan. ja. Maar die schoonmoeder leeft nog? Die leeft gelukkig nog. En is dat de moeder van jouw huidige... Dat is de moeder van mijn huidige vriendin. En jouw vriendin is net zo lief als je schoonmoeder? Die heeft een naam verzonnen. Echt waar? Dus vorig jaar een bedrijfsnaam hebben. Ze zegt, je doet alles op eigen houtje, dus Tom op eigen houtje. Ook dat Tom op eigen houtje. Ja. Ja, hoe leuk is dat? En waar... jouw schoonmoeder, woont hij dan ook in Dordrecht, die kanten? Mooie stad. Ik ben nog nooit geweest in Dordrecht. Jij is de moeite waard? Ja, vind ik wel. Maar jij lijkt me een type zo van een dagje in de stad en dan gillend naar huis. Heel snel, ja. Ja. Ik ga ook niet snel daar. Ja, kijk eens wat een grote tuin ik heb. Ik zie niet waarom ik dikwijls weg zou moeten gaan. Nou zijn we een tijdje geleden... kijk je wel eens tv? Af en toe. Af en toe. Ik heb je wel eens gezien. Oh, oké. Ja. We zijn pas geleden zijn we nog in Rimburg geweest. Oké. En toen zei die man, die zei, en dat was echt een diehard geboren en getogen Rimburgenaar. Die woont pal Ja, tegenover de dat heb ik kerk. gezien, Nou, heb je die gezien? Ja, En die zei ook van, ja, in Rimburg best apart volk hier. Nee. Ik kom zelf uit een klein dorp en dat scheelde. Toen we hier kwamen wonen, hoorden ze dat we uit Maastricht kwamen. Hebben we ook even gewoond, maar dat wil niet zeggen dat je uit Maastricht komt. Zo'n tuin, dus iedereen zei, die lopen gillend weg na een week. Appelscheitje. Heb je klanten in het dorp?
Ja, af en Ja? toe. Ja. Oh, dus En mijn buren hebben allemaal een paddenstoeltje staan. Dus weet je, je praat met elkaar, je zegt elkaar goeiedag. Ik vind het juist leuk om in een klein dorp te wonen. Ik kom er zelf uit en ik zou het niet anders willen. Als je in Maastricht, ik heb in Maastricht ook gestaan, ik rook binnen niet, dus ik rook buiten. Dan sta je buiten aan de deur en dan komen de mensen niet bij. Dan zeg je hallo. En dan kijken ze aan van wat moet je? Niks, gewoon vriendelijk goeiedag, hallo zeggen. Maar dat is eruit bij de mensen. Ja. Dus je bent wel een mensenmens. Ja, dat moet. Hoe lang zijn jullie samen nu? 6 jaar. 6 jaar? We kennen elkaar bijna 20 jaar. Toch al? Ja. Jee. En je zei net, ik had een hele vervelende scheiding achter de rug. Maar toen, op het moment dat jij bezig was met die scheiding, toen kende je haar al? Ja. Zo. Nee, niet dat je denkt van hij wil ergens naartoe. Nou, Maar wanneer kwam zij weer in beeld na jouw scheiding? nou, zij was de vriendin van mijn beste vriendin. Oké. En ik ben na die scheiding zwaar depressief geworden. Behandeld geweest. Buiten gekomen, mijn appartement kwijt en alles. In de bossen gewoond. En toen zei haar vriendin, ik kom bij ons in huis wonen. En daarna is van het een het ander gekomen. En nu zijn zij nu weer samen. Wat ben Dus ik jouw samen? beste vriendin zei van jij komt fijn bij ons. Ja. En zo leerde je haar ook weer beter kennen. Ja, ik kende haar al, maar niet op die manier. Hé, maar dat zijn wel echte vrienden, hè? Ja. Dat als je echt diep in de shit zit, ja, dan leer je die je zeggen van, kennen, hè. die jou in huis nemen. Ja. Dat is 8, 9 jaar geleden. Wauw. En ondertussen zitten we hier. Sleef ik haar open. Te gek, man. Hey, bedankt voor... En hoe heet ze trouwens, je vriendin? Lieke. Hoe? Lieke. Lieke. Waar is Lieke nu? Lieke, die is even weg. Die is even weg. Ja.